Bij de rotonde op de Zuiderhegewaai in Drachten reed de automobilist krek na 8 uur het in de pielder van de fietsbregen aan. Politie, ambulance en de brandwacht hebben hulp verleend, maar de man is op het plak van het ongeluk verstorven. De dik wie urenlang afsletten van het verkeer. De politie doet onderzoek naar de oorzaak van het ongeluk. Daarbij wordt ook zien dat er mogelijk de hutrieden is. We hebben verschillende getuigen gesproken en er zijn wel getuigen die het hebben over een hoge snelheid. Maar u moet zich voorstellen dat het meestal om voetgangers gaat. En dan is het gewoon ontzettend lastig om de snelheid van een auto in te schatten. Dat lijkt al vaak heel hard te zijn. Maar dat inschatten van een snelheid is echt heel moeilijk. En daarom proberen wij dat via onderzoek te achterhalen. De fietsbrug in Drachten bleef voor eerst dicht voor fietsers en kuierders. De gemeente liet onderzoek worden naar de stabiliteit van de bregen. De breg is behoorlijk scancière. Een van de pillars van de bregen is, er zit zuur wat een knik in. Dus de gemeente moet dan verantwoordelijkheid nemen en de stabiliteit van de bregen onderzoeken. Nou, daar ben je wel bidstijd met waan om dat te regelen. En dat is geen risico's, veiligheid voorop en de bregen toch even dicht voor het verkeer. Net is dat hij op instappen staat. Nee, helemaal niet. Maar we moeten het wel even goed beschermen, hoe stabiel het er is. Dus hij komt de constructeur voor Del.